Het is een schande, heet dit lied. En dat gaat over een seksboerderij. Een gewone boerderij die seks. Ja, een gewone boerderij, ho, ho. Ja. Ze zochten een locatie, we lazen het in de krant. Wie heeft een boerderijtje op het platteland? Met prachtig boerendrama, een serie op tv. Met noorsustige boeren, met mest en ook met vee. Toen hebben we geschreven en snel was alles rond. Ja. Nou zit het vol met meiden in hun blote kont. Het is een schande, een schandaal. Ze lopen in de naki en dat doen ze allemaal. Het is vullis, het is porno, het is pet. En waarom moet dat hier bij ons in bed? Ja. Dat is toch een schande, dat is toch ziek? Wij krijgen 7900 piek. Ik durf niet eens te kijken, dan raak ik overstuur. Ze doen het in de hooiberg en ze doen het in de schuur. Moet je nou te horen, dat is toch niet gezond? Ze huren onze trekker en ze huren onze hond. Ja. De geit is afgepeigerd, de kippen van de leg. Ja. De stier is overspannen, die kan geen pak meer zeggen. Het is een schande, een schandaal. Ze lopen in hun naki en dat doen ze allemaal. Het is vullis, het is porno, het is pet. En waarom moet dat bij ons in bed? Dat is toch een schande, dat is toch ziek? Wij krijgen 7900 piek. Kom op Henk, je moet naakt acteren. Oh, nou, vooruit dan maar weer met de rij. Remko.